Dan maak je er een gat in. Dan maak je er even een gat in. En dan? Dan is nog eens de bedoeling dat we erin gaan. Maar ja, het is al een soort behelpen. Nou, er is geen luid. Dus je kan er net z'n vier in. Maar we zullen het maar eens proberen. Hier wordt mijn plakje wol tegen wel aardig diep. Dan moest nog eens zo'n stakken taag, hè. En dat drijft nog niet op. Maar we zullen kleiner nu dan, ik heb het een beetje dieper maatje. Waarom ik er maar begonnen ben, nou, dat is een toevalstreffer. Ik ben in 88 om mijn voeten geopereerd. En toen ben ik in het gips trekken. En toen ik eruit kwam, toen ben ik begonnen te zwemmen om een beetje in conditie te blijven. Daarvoor voetbal ik nog in de avond kon soort. En toen denk ik, nou, ik uit het gips begin te zwemmen. En dan had ik dan wat fitter, dan kan ik wel weer draven. Nou, dat zwemmen is altijd, ben maar terug, want ben nooit weer mee ophouden. De band die zit en ik was er maar mee op. Want ja, je spaan hier altijd alleen rond. En dan, ja, dan ben je natuurlijk wel wat ongerust, maar ik weet wel wat laaien kan ongeveer. Dus dat zou wel leuker zijn. Nou, als je hem er maar even in, hè. Weinig zin om hem op te houden, maar ja, om deze tijd is wel eens even improviseren, hè. Dat zou je hier nou wel. Maar we zouden er een plaat in, want we hebben net weer. Zo, het is even behelpen, maar we komen er dan nog even terug, hè. Maar dat is op zich, je kunt het een keer proberen. Misschien voldoet het je wel, een hekke maat. Ik ben er terug. Juist. Nou, het begint te kraaien, dan krijg je er niet in, hè? Ik zou de wind west wordt en het schoot je bij de wol op dan, maar dan zie ik ergens een plekje waar de wind dan oude is, dan is het waai. Dat is meestal bij me kwaad. Dan, als het je dan omheen komt het is het even. Dus dan is dat wel een plekje. Het is soms een pionier, hè?